De landelijk bekende advocaat Jan Vlug uit Deventer neemt de verdediging van Jasper S. uit Oud-Waard op hem. De man die het snijden onhouden is haat verdacht in de zaak Vaatstra. Zijn zaak is juist roerdroegen terug de piketadvocaat. Jan Vlug wordt onder oren bekend als advocaat van de Hofstadgroep. De orden van de man die het verdacht wordt van de moord op Marianne Vaatstra binnen Bot Oorslijn. Burgemeester Bilke van Kalmloon had er juist jong thuis west. En ze vinden natuurlijk correct zoals iedereen, maar heel soort vragen ondergaan. En ja, mensen zijn in zo'n situatie gewoon verdwaasd, leven in een roes. Het Rijk moet de bruinvisk beter beschermen. Dat had de Raad van State bepaald. Greenpeace en de stichting De Noordzee hier de zaak ontspant. Ze willen dat de leefomjouwing van de bruinvisking verbeteren wordt. Het gaat dan om de hele Noordzeekust, inclusief de Watereilanden. Opluchting die Cambuur juist doen na de 2-0 overwinning op de Graafschap. De laatste competitieoverwinning wie meer is een Moanalien en de 3 punten winnen dan ik 10 gewoon kom. Voor de Ljouten scoorden Michiel Hemmen en Oebeles Kokker en Juri Rozen moest het veld nog al met een rode kaart. Jongen, vannacht is nog opklaring, het bleef droeg en de temperatuur leidt om de 4 graden heen. Morgen berint de lucht al gauw in de midden en jong komt erin, het wordt als zo'n 8 graden.